De volgende tekst stond op de playlist, ging er daarna af. En toen ik hier binnenkwam, wist ik weer hoe de sfeer van dit café, dus deze tekst moest er gewoon terug bij. Nachtdichter zonder velokaart en tramlijnen die uitdoven voor de nacht goed en wel gestart. Veroordeeld tot dwalen als een schim tussen de schimmen, onderwerelden leven in geblutste harmonie naast elkaar. Moedige meisjes fietsen in korte rokjes voorbij. Nachtruis buiten breins, geïmporteerde beats bewijzen beide oren en gemoed de dienst van veilig zolang de muziek op repeat. Elke nacht bieden chronieken zich aan om in te verdiepen. En 's ochtends resten mij korsten en kruimels voor in de vuilbak. Taxis in konvooien, iedereen wil Gainsbourg zijn. De nacht loopt op stelte, ergens tussen schaduwen en schaamte. De kreuken in onbeslapen lakens worden bij dageraad weer glad gestreken. Net als elke grijns van genot, want de nacht ziet alles. En bij de eerste blijk van ochtendgloren worden alle poorten weer gesloten. Gent, kennen jullie dat bandje uit Sheffield, Arctic Monkeys? Zijn hier een beetje bekend? Ja! Toch een klein beetje, fantastisch. Ik heb dat gecoverd. I will dance with you tonight. Breek een spiegel, gok erop los, loop met een schaar rond in een pikdonker bos. Schiet onder de duim van een grizzlybeer, maar ga niet zitten, want je stoel staat daar niet mee. Kies de breedste kleerkast en daag hem uit. Gooi een handbal door zijn winkelruit. Stop een cirkelvormig lek met een vierkante moer, maar ga niet zitten, ik verschoot de stoel. Eet wat bliksem en zeg me hoe die smaken. Volg karate op je roosschaatsen. Dansen macarena bij de duivel thuis. Ga vooral niet zitten, want je stoel is verhuisd. Dank u wel. Yeah. De volgende tekst is pure miserie. Droef! Droef voor die. Ik weet niet hoe dat voor de camera gaat uitpakken. Ik zal wel mooi terug hier gaan staan. Waar was je de nacht dat ik hun ogen uitstak? Wellicht al onderweg naar huis van die tijdelijke expositie die je wou zien. Het effect van veelvuldig druggebruik op je kinderen, levensechte poppen met naalden waar hun gezicht. Gewoon een gladde plek en de dodelijke toevoer van verboden snoepgoed in de stijl van acupunctuur. Abstract, maar met een boodschap, zei je. Het zijn kinderen die geen kinderen kunnen zijn, zonder jeugd, zonder persoonlijkheid. Dat zijn gezichten niet de spiegels van de ziel. Of is dat ogen? Geblutste producten van verslaving. Hun ouders geen ruggengraat, zij geen gelaat. Het maakt me kwaad, zei je. En droever tegelijk. En daarom wil ik het zien. Zo genetisch mismeesterd, al van in de baarmoeder. Kan je ze evengoed heroïnelollies uitdelen. Een van de ruimtes is trouwens een simulatie van een speelplaats. Hinken tussen witte lijnen. Melkkartonnetjes met sterke drank, hou jullie vast, van Ginza. Doorzichtige plastic doosjes met tic-tacs die naar je lachen. Een broodtrommel met mama's vers gebakken cake. En wie weet wat ze met die roze rietjes en voetbalkaarten doen. Sommige bezoekers vonden dit onderdeel van de expositie er wat over. Jij vond de metafoor, hoe verregaand, ook geniaal. Je moest er naartoe. En ik bleef achter. Het huilende kinderen. Die duidelijk geen heroïnenaalden in hun tronie hadden steken, maar echte gelaatsuitdrukkingen vertoonden. En momenteel viel daar enkel verwarring op te lezen en ook nog onbegrip. Verwijt en de hint dat het jengel nog niet meteen zou ophouden of zelfs zou aanzwellen. En zelfs zou aanzwellen. Er viel niets mee te beginnen en papa zat het tot hier en het bier had jij uit voorzorg meegenomen, want pampers ververs je niet dronken en baby's te slapen leggen doe je niet met een zakdoekpuntje karmeliet. Denk aan de heroïnebaby's, liefste. En dat deed ik.
Ik kon onze twee koters enkel nog zien als het product van onverantwoordelijke ouders, dode zielen, die zo nodig kleine mensjes moesten produceren. En kijk, ik heb prijs. Een babyhoofd met pijnlijk scherp omlijnd verwijt. Een groot zwart gat dat al het onheil omvat. Een roze diagnose. Jouw falen als vader zal je voortaan steeds weerspiegeld kunnen zien in mijn ogen. Elke blik en limerik van hoe ik telkens weer de afrit mis. Een kunstwerk van mijn hand en de jouw. En dan in viervoud. Vier ruiters en hoe het einde nadert. Hoe ik faal als man en vader. Enkel een Griekse tragedie kan hier soelaas bieden. Ergens halverwege Korinthe en Thebe wacht 7 jaar ongeluk. Waar was je de nacht dat ik 4 bange spiegels brak? Dank u wel. Jullie zijn super lief. Jullie zijn super lief. Dat was een gloednieuwe tekst. En ik had die nog nooit op een podium gebracht. Dus vandaar. De volgende is ook heel nieuw. Ik ben hier aan het schrijven om daar een beetje muziek van te maken met een van mijn muzikale projecten, Veelvraat. Maar die muziek is er nog niet, dus ik doe het gewoon a cappella. Maak het je gemakkelijk in mijn als rampgebied verklaarde puinhoop. Doe alsof je thuis bent. Water staat aan kinnen. Reactors op springen en de zombies eisen stemrecht. Niemand knalde beter dan jij. Ik loop voorlopig nog naar schoenen. Niemand knalde beter dan jij. De rode draad, hij rafelt weer. Ik hoef niet te doen alsof. Doen alsof is vragen om een drama wanneer het doek en maskers vallen. Maar geen rat die bij een tweede kans hetzelfde piste kiest. Verslaafd aan volt en slechte keuzes. Niemand kan me beter dan jij. Ik loop voorlopig nog naar schoenen. Niemand kan me beter dan jij. De rode draad die rafelt weer. Begraaf en verlaat me als je moet, prinses. Ik heb de nooduitgang bewegwijzerd. Mijn vernielzucht en ik een match als kersentaart en koffie. En ik aanvaard ook creditcards. Niemand knelt me beter dan jij. Ik loop voorlopig nog naar schoenen. Niemand knelt me beter dan jij. De rode draad, hij rafelt weer. Of nestel je in mijn trage tumor. Een cozy corner voor wie strafschoppen vermeed. De wolkenkrabber brandt zich, kan je verwarmen. Koop nog een polis, overleef. Niemand knelt me beter dan jij. Ik loop voorlopig nog naar schoenen. Niemand knelt me beter dan jij. De rode draad, hij rafelt weer. En de laatste mogen jullie meedoen als je goesting hebt. Niemand knelt me beter dan jij. Ik loop voorlopig nog naar schoenen. Niemand knelt me beter dan jij. De rode draad, hij rafelt weer. Dank jullie wel. Merci, ik doe nog 2. Gent is altijd zo'n fantastisch publiek. Jullie ook trouwens. Dank jullie wel. Dit is een hele oude... Dat is eigenlijk de tekst die net niet de Cobra Prijs won. Een hele oude tekst. Nogmaals bedankt, Peter Holvoet, trouwens. Volgen drukke witte knaagdier en verdrink het in je tranen. Rauw en blauwe bergen verzet je, want de wereld staat op een kier. Onder een breed grijzend hemellichaam nader wij wat nooit zal komen. Dorstige duivels geven ons witte druiven en rode wijn, maar wegkijken wij als reuzen die nooit dromen. In ons pogen ging iets verloren. Noem het de verwondering of geef het geen naam, dat heeft geen zin.
Beste mensen, als jullie een smartphone hebben, dan kunnen jullie bijvoorbeeld nu de 1000ste liker van mijn podium Ballonnenvrees worden. Of je kunt ook mijn band Hersencellen liken. Daar gaan we ook heel blij mee zijn. De laatste tekst is een nummer van Hersencellen. We zijn aan een EP aan het werken. En ik doe het noodgedwongen zonder muziek. En ook zonder micro. We gaan eens zien hoe dat werkt. Al die cameramannen van, oh shit. En jullie mogen meedoen als jullie er iets in herkennen. De kraan stotter dikke druppels. De suiker is op. De schoenen zijn versleten door de muizen in je kop. Je werkt aan een puzzel, maar de puzzel die is stuk. Rode cijfers op de deurmat. Maar er is altijd geld voor drugs. Alle monden onverzadigd. Wanneer worden ze gevuld? Buren wijzen naar de deurmat en ze zeggen eigen schuld. Onze magen krimpen samen tot de grootte van een mug. Wat met de deurwaarder op het gangpad. Maar er is altijd geld voor drugs. Gent, er is altijd geld voor drugs. De televisie wordt niet meer gemaakt. En de wijn is op, en de koffie is op, en de gin is op, en de rum is op, de raki is op, en de whisky is op, de confituur is op, en de brood is op, en ontbijtgraan hebben we zelfs nooit gehad. En dat feestje sturen we onze kat. De euro's groeien niet op onze rug. Van de belastingen krijgen wij niets terug. Geen rode duif voor een fiets of voor de bus. En vader komt niet over de brug. De euro's vallen niet uit de lucht. Van de roerige jaren geen vrucht. Het evangelie volgens Boudewijn Bug. Gent, er is altijd geld voor drugs. Zoeken, er is altijd geld voor drugs. Dank jullie wel. Dank jullie wel. Er is altijd geld voor drugs. Merci, lieve Duntje. En kom en boeken, want ik heb boeken bij. Jawel, dank jullie wel.